Hallo vrienden en welkom bij Ik ben Dorp. Mijn naam is Roberto en we gaan vandaag een energiereading voor je doen. En we gaan eens even kijken wat de energie is op dit moment. We beginnen dit keer met het gewone tarodeck. Om te zien wat de energie is. Energie-universum, wat is de energie op dit moment? En we hebben de schildknaap van de zwaarden. We hebben de 5 van munten. We hebben de 6 van staven. Dan gooien we even een kaartje door van het zigeunerdek. En we hebben trouw. En we hebben droefheid. Trouw en droefheid. Kaartje van het Energy Oracle Card, dat is van dit deck. En we hebben First Chakra Archangel Michael. Een hele liefdevolle energie. En dan wil ik nog graag een kaartje van dit is gewoon een tarodeck. En we hebben de 8 van staven. Hele snelle energie. De eerste kaart die we hebben is de schildknaap van de zwaarden. En de schildknaap van de zwaarden is een hele mooie energie. Dat wil zeggen, je wil allerlei nieuwe dingen leren. En je staat helemaal aan het begin. Je staat hier zo, in alle helderheid. Je wil nieuwe dingen leren in je leven. Je ziet hier vogels erboven, je gaat een nieuwe richting op. Je gaat allerlei nieuwe dingen ontdekken in je leven. Want daarnaast heb je de 5 van munten. En de 5 van munten wil zeggen, je hebt van alles meegemaakt. Je hebt alles ervaren in je leven. En je ziet die mensen die lopen op sokken door de sneeuw. En dat is het voelen, het ervaren. De mensen zijn helemaal gehandicapt door wat ze mee hebben gemaakt. Het kunnen hele zware traumatische ervaringen zijn waar je doorheen bent gegaan. Ervaringen. Maar die heb je overwonnen. Die dingen heb je overwonnen in je leven. Want je hebt hier de 6 van staaf. Een overwinning die je hebt behaald in je leven. En we hebben hem weer, de irritante vlieg. Hij is weer terug. De 6 van staaf. Een hele mooie energie. Je hebt een overwinning behaald in je leven. En je hebt hier trouw. Kijk, er ligt hier een hond, die ligt hier op een begraafplaats. En zijn baasje is overleden. Hij was heel trouw aan zijn baasje. Hele mooie energie. Het trouw zijn. En daarnaast heb je droevig. Je hebt iets meegemaakt. Iets in je leven dat heeft je heel erg geraakt. Daar ben je helemaal droevig van. Je bent iets heel erg trouw in je leven en je hebt iets meegemaakt en daar heb je nu de droevigheid over. En je hebt First Chakra Archangel Michael. En dat is een hele liefdevolle energie. Iets doen uit volle liefde. First Chakra Archangel Michael. Als je ooit problemen hebt in je leven, vraag Archangel Michael en hij helpt je altijd. Hele krachtige, hele liefdevolle energie. Ja, hij staat natuurlijk afgebeeld met open vleugels, het zwaard in zijn hand, een open hart. Hij staat met een open hart naar je toe en hij gaat ten aanval voor jou. Kaart nummer 35 is een 8, het infinity teken, het één zijn met jezelf, in die pure liefde. En je hebt hier de 8 van staaf. Een hele snelle energie. Dus je gaat heel erg snel op dit moment. In vuur en vlam sta je voor die nieuwe toekomst.
gaat heel erg snel op dit moment. Hele open energie ook weer. Je laat iets achter je. Je hebt iets verslagen in je leven. Verklaar ik uit voor de schildknaap van de zwaardenuniversum. Voor die nieuwe dingen leren in je leven. En dat doen we even met het kleine tarotek. Je hebt de 7 van zwaarden, de 6 van bekers en de 3 van bekers. Je hebt de dief in de nacht. Een hele snelle energie heeft er plaatsgevonden. Iets is heel snel veranderd in je leven. En dat heeft te maken met pure liefde. Met pure liefde is er iets veranderd in je leven. En dat is heel snel gegaan. Maar het is nu tijd om feest te vieren. Dus het is heel belangrijk. Iets is totaal veranderd. Is omgedraaid. En daardoor is het nu tijd om feest te vieren. Een hele mooie energie. Dus je gaat nu nieuwe dingen leren omdat iets klaar is. Want het is tijd om feest te vieren. Want je hebt iets meegemaakt. Iets heb je ervaren in je leven. Dat heb je gevoeld. Draai ik uit voor het voele universum. En je hebt de koningin van de munten. Hele mooie energie. Want je hebt die schildknaap. Die schildknaap is nieuwe dingen leren. En dit is het investeren in jezelf. De koningin van de munten. Het investeren in jezelf. Jezelf groot te maken. Hele mooie energie. Je doet een investering in jezelf. Voor die nieuwe toekomst. Want je hebt iets ervaren in je leven en doordat je dat ervaren hebt, ga je nu een nieuwe richting op, ga je nu nieuwe dingen leren. Want je laat iets los, je laat iets gaan. Uit volle liefde. Ga je een nieuwe investering doen in jezelf. En je hebt hier de dwaas, hè? Een nieuw begin in je leven. Een nieuwe weg bewandelen, helemaal in de frisheid begin je een nieuwe weg. Hè? De dwaas. Je ziet haar hier al op pad gaan en ja, ze gaat ervoor. Samen met dat hondje ga je een nieuwe weg bewandelen in je leven. Helemaal blij en gelukkig. Je ziet ook weer de vogels erbij, je gaat een nieuwe richting op, je laat iets los. Vol vertrouwen ga je die nieuwe toekomst in. En je hebt een heel klein tasje bij. Er zit de wijsheid en de kennis in. Die neem je mee. Al die andere problemen van het verleden laat je achter je. Je gaat een nieuwe weg bewandelen in je leven. Maar je hebt een hele grote overwinning behaald in je leven. Iets heb je volledig omgedraaid. Je staat nu in dat grote succes. En je kiest een nieuwe richting voor jezelf. Zo, wat een krachtige energie komt hieruit. Je hebt de koning van de bekers. Je hebt de 4 van staven. En de 9 van munten. En je begint spontaan te boeren. Dus je hebt een hele hoop los moeten laten voor die nieuwe weg die je nu bewandelt. Want je hebt hier de koning van de bekers. Hij zit hier op zijn troon in het water. Op zijn eilandje. En op de achtergrond gaat het water tekeer. Dat wil zeggen, wat er ook om je heen gebeurt, je blijft gewoon in de kracht staan. Je laat je niet meer beïnvloeden. Hele mooie energie. Een hele krachtige energie er om je heen uit. Op die nieuwe weg die je nu bewandelt in je leven. Want je hebt hier de 4 van staaf. Je bent een nieuwe poort doorgegaan in je leven. Een hele succesvolle nieuwe poort. In vuur en vlam ben je door die poort heen gegaan. Het is ook wel een kaart dat je met iemand gaat trouwen. Dus een totale verandering in je leven heeft er plaatsgevonden. En je hebt hier de 9 van munten. Succes. Je staat in het grote succes. Je ziet hier een vrouw die staat in de eigen tuin. En zij heeft allemaal investeringen gedaan in je leven. Je hebt hier de koningin van die munten. Investeringen doen in jezelf. Hele succesvolle investeringen. En ze staat hier met die vogel in de hand. Dus alles wat je heb je te danken aan je intuïtie, aan je innerlijke stem. Die heeft je hier naartoe geleid. Want je hebt die trouw. Je was iets helemaal trouw in je leven en dat is nu volledig voorbij.
Maar je bent dat trouw gebleven. Continu. Verklaar ik kaart voor trouw universum. Trouw aan je innerlijk zelf. En je hebt hier de 4 van bekers. Wauw, prachtige energie. Je gaat jezelf opnieuw opladen, want je hebt een nieuwe beker aangeboden gekregen van de universe. Een nieuwe beker in je leven. Je ziet hier een vrouw die zit onder het huis. Dat wil zeggen, je bent jezelf opnieuw aan het opladen. Voor die nieuwe toekomst. Want alles is nieuw aan het worden in je leven. Want je hebt iets achter je gelaten. Je bent iets trouw gebleven tot aan het laatste moment. En nu heb je een nieuwe beker aangeboden gekregen van de universe. Het is alleen belangrijk dat je jezelf opnieuw oplaadt. Dus je hebt die droevigheid. Je bent droevig over iets. Je bent jezelf trouw gebleven. Je hebt heel goed geluisterd naar je intuïtie. Je hebt een nieuwe weg bewandeld in je leven. Want je hebt hier nog een keer de 5 van munten en de 6 van munten. De 5 van munten. Je leven is volledig veranderd. En dit is zo mooi afgebeeld. Je ziet hier een vrouw en je zit hier bij een beeld. En dat beeld is je verleden. Je was met iets in je verleden en daar had je helemaal niets aan. Dat zei niks, dat had niks, dat was niks. En daar ben je nu bij weg. Dat is helemaal klaar. Je bent er wel heel droevig over geweest. Maar je bent hier nu bij die slang. Je bent nu elke keer aan het groeien. Groter en groter aan het worden. Want een slang die gooit zijn oude huid af. Zodra je gaat groeien, gooit hij zijn oude huid af. Dan word je groter en word je sterker. Want je hebt ook de 6 van munten. Je bent van de 5 van munten naar de 6 van munten gegaan. Je bent naar gelijkwaardigheid gegaan. Zo belangrijk. Hè? Want bij de 5 van munten was er geen gelijkwaardigheid. Je was bij iets en daar had je niks aan. En nu is er gelijkwaardigheid in je leven. Gelijkwaardig geven, maar ook gelijkwaardig ontvangen. Die droevigheid is totaal omgezet. Want je hebt hier First Chakra Archangel Michael. Uit pure liefde heb je iets veranderd in je leven. Verklaring gaat voor First Chakra Archangel Michael universum. Voor die totaal verandering in de liefde. En je hebt de keizerin. De keizerin, totale verandering. Totale verandering is de keizerin. Een hele prachtige energie. Alles gaat stralen in de kracht van de keizerin. Alles wordt nieuw in de kracht van de keizerin. Prachtige energie. Ja. Ook heel veel zelfvertrouwen wat je nu uitstraalt. In die pure kracht. Want je hebt iets overwonnen in je leven. Want je gaat heel erg snel. Je gaat heel erg snel op dit moment. Door alles heen. En dat is allemaal vernieuwing in je leven. En ik ga voor die vernieuwing in je werk. En je hebt hier de 8 van zwaarden. Op de 8 van staven krijg je de 8 van zwaarden. Blindelings vertrouwen. Je had blindelings vertrouwen in de universe. Zo belangrijk. Als je blindelings vertrouwen hebt op de universe, dan brengt de universe jou alle succes in je leven. Je ziet deze vrouw hier staan. Ze is gebonden, ze is geblinddoekt en ze moet tussen die zwaarden doorlopen. En om je hoofd heen allemaal vlinders. Dus je luistert volledig naar de universe, je vertrouwt volledig op de universe. Van dit is de weg die ze me aanwijzen. En je volgt het blindelings op. En dat geeft je allemaal succes in je leven. Het grote succes. En achter zijn ook succes. Hè? Een nieuwe richting op gaan in je leven. Ik ga nog een kaartje universum. En dat doen we even met het Franse tarotdek. Voor die hele snelle energie en die volle vertrouwen die je hebt in de universe. Voor dat grote vertrouwen. En je hebt de 3 van staven en de wereld. Wauw, prachtige energie. Dat wil zeggen, een hele cyclus is klaar in je leven en je staat voor je nieuwe toekomst. Ik kan alleen deze kaarten niet laten zien, ze zijn net iets te pikant. Hele mooie energie.
Eén hele cyclus is klaar in je leven en je staat nu voor je nieuwe toekomst. Hele mooie energie, uit vol vertrouwen. Doordat je vol vertrouwen hebt in de universe, is die nieuwe weg voor jou ingeslagen. Is die nieuwe weg voor jou aangebroken. Want je hebt Archangel Michael. In pure liefde ben je een nieuwe richting opgegaan in je leven. In pure liefde. En dat is zo belangrijk dat je alles doet uit die pure liefde. Uit pure liefde heb je gehandeld. Want je hebt die balans. Je bent nu weer in balans. En je ziet hier een vrouw die zit op de schommel boven het water. Je hebt heel veel emoties losgelaten. En nu is alles in harmonie. Alles is nu weer in harmonie. Omdat je in die kracht staat, in die pure liefde. Je hebt gehandeld uit die pure liefde. Alles is nieuw geworden in je leven. Die droefheid heb je omgezet. Je hebt iets losgelaten in je leven en dat heb je vervangen van de 5 of Pentacles naar de 6 van Pentacles. Naar gelijkwaardigheid. En in de eerste instantie was je daar heel droevig over. Hè? En nu heb je zoiets van, wauw, ik heb de juiste beslissingen gemaakt in mijn leven. Want je hebt hier de duivel en de ridder van de staaf. Je hebt de duivel verslagen in je leven. De duivel, dat zijn dingen waar je aan vast zit, dingen die je moest loslaten in je leven. Want je zat bij dat beeld waar je niks aan had. En dat heb je losgelaten, je hebt dat laten gaan in je leven. En je bent ervoor gegaan, hè? De ridder van de staaf. Je ziet deze vrouw, die zit hier op een paard en dat gaat ontzettend snel. Ze springt over alles heen. Hele vurige energie, iets heel graag willen in je leven. Die totale verandering. Je hebt die duivel verslagen in je leven. Want je was iets trouw. Je was iets trouw en dat heb je nu laten gaan. Dat heb je losgelaten. Je hebt een nieuwe beker aangeboden gekregen van de universe. Dank voor vertrouwen in het universum en een nieuwe beker. En je hebt hier de ridder van de bekers. En zo mooi afgebeeld in het dek. Je ziet hier de ridder van de bekers en ze zit hier in het water. Dat wil zeggen, je hebt alle liefde aan jezelf gegeven. En doordat je al die liefde aan jezelf bent gaan geven, ben je totaal veranderd. En ben je trouw geworden aan jezelf, in die pure liefde. En ze zit hier bij de lotusbladeren in het water en ze geeft alle energie, alle liefde aan zichzelf. In die pure kracht, in die pure energie. Maar je hebt een hele grote overwinning behaald in je leven. Je bent gaan staan voor jezelf. Je hebt die moeilijke dingen in je leven weten te overwinnen. Je bent een nieuwe poort doorgegaan. En je staat nu in dat grote succes. Omdat je in die volle liefde staat voor jezelf. Je bent nu trouw aan jezelf. En je hebt hier de ridder van de zwaarden. Je hebt jezelf bevrijd. Oh, dit is zo'n mooie kaart. Daarom gebruik ik dit dek ook heel vaak. Je ziet hier vrouw en ze zit op een paard. Dat is de ridder van de zwaarden. En de ridder van de zwaarden is gewoonlijk een zwaard in je hand nemen en ervoor gaan. Maar je ziet hier bij dit dek, is zo mooi. Je ziet hier een vrouw die zit op een paard, maar er zit een ketting aan dat paard. Dat paard zat dus helemaal vast. Je was niet vrij, maar je bent nu vrij. Je hebt een keuze gemaakt voor jezelf. Je hebt geluisterd naar je intuïtie. Je bent nu helemaal vrij. Je hebt die ketting heb je doorgehakt. Je hebt jezelf ergens van bevrijd. Je bent een nieuwe weg gaan bewandelen. Je hebt dat verleden achter je gelaten. Je hebt een investering gedaan in jezelf. Laat ik voor de investering in jezelf niet hebben. Die nieuwe wegbewandeling. En je hebt de toren. Oh ja, het is plotseling gebeurd. Hè? Het is heel erg snel gegaan. Een hele snelle verandering in je leven. En je hebt de koning van de zwaarden. Je hebt een hele duidelijke keuze gemaakt voor jezelf.
Dus dat doormoment was daar en bam, je hebt het zwaard gegrepen voor jezelf. Je hebt een keuze gemaakt voor jezelf van, zo ga ik het doen. Dit is die nieuwe weg voor mij. Dit is die nieuwe investering die ik ga doen in mezelf. Want ik ga nieuwe dingen leren. Ik heb een overwinning behaald. Ik heb iets losgelaten uit pure liefde voor mezelf. En het is nu tijd om feest te vieren. Want ik heb een hele goede beslissing gemaakt voor mezelf. Want je hebt hier de 2 van staven. Je hebt een keuze gemaakt. Een keuze. Een hele belangrijke keuze. Je moet een keuze maken in je leven. Hè? Het is zo belangrijk dat je die keuze maakt. Dat je inziet dat jij nummer 1 bent. Dat alles bij jou begint. En zodra je dat gaat inzien bij jezelf, dan maak je heel makkelijk die keuze en dan ga je het doen. Dan maak je de juiste beslissingen voor jezelf. Ik wil graag nog een kaartje van The Secret Force Universum. Dus van dit deck. Voor die nieuwe toekomst waar je naartoe gaat. Waarvoor je hebt gekozen, die nieuwe toekomst. En je hebt vuurspirit, hele vurige energie. Je hebt geduld, dus je hebt ook een hele geduldige energie, dat is mooi. Je hebt dus een hele vurige energie om je heen, maar je hebt ook geduld. Je hebt pure energie, dus je hebt ook pure energie die om je heen hangt. Je hebt manifesteren, je manifesteert je dromen, je manifesteert wat je graag wil in je leven. En je hebt het van bovenaf zien. Dus je hebt een hele heldere energie om je heen. Een hele vurige energie. Je ziet steeds meer alles helder worden om je heen. Want je energie is open. Hè? Je ziet deze vrouw hier staan. Ze staat hier met die open energie. Die pure liefde die uit jou straalt. Die pure kracht. Want je hebt geduld. Je hebt geduld in je leven. Zo belangrijk. En alles wordt nieuw in je leven. In die pure kracht. Want je hebt manifesteren van je droom. Je manifesteert je dromen deze wereld in. Hele prachtige energie. En je hebt alles zien van bovenaf. Dus je krijgt alleen maar helderheid om je heen. Want je staat in die pure kracht. Je hebt gekozen voor jezelf. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie dag van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.